Ik ga vanmorgen spreken met jullie over Jezus meer als de babytje in de stal. Jezus is meer als dat babytje in de stal. Overal waar wij gaan, zie jij de mensen wat uitstalling hebben van de stal met de kribbeke en Jezus als babytje. Ja, wij vieren Jezus' geboorte vandaag, al is dit niet echt zijn verjaardag vandaag, maar wij vieren dit vandaag. Maar wij vieren hem voor wie hij is. En hij is niet alleen dat babytje. Hij is meer dan dat babytje in de stal. Hij is de koning boven alle koningen. Jezus is de held, de enigste weg, de waarheid en het leven. Jezus is de hoogste Heer. Voor eeuwig is zijn heerschappij. Zijn troon staat onwankelbaar. Ongeëvenaarde kracht is in zijn naam. Hij is de overwinnaar. Hij is de licht in de duisternis. Hij heeft de dood overwonnen. Hij leeft. Daarom leef ik en jij. Wij buigen vandaag voor hem, omdat hij de koning is. Hij regeert voor eeuwig. In Jesaja 9 vers 5 lezen wij, want een kind is ons geboren, een zoon werd aan ons gegeven, en de heerschappij zal op zijn schouders rusten. Dit zullen zijn koninklijke titel zijn, wonderbare raadgever, machtige God, eeuwige Vader, vredevorst. Deze titels is niet alleen eerbewijzen aan hem, maar een belofte voor wie hij is vandaag. Hij is een wonderbare raadsman. Heb jij raad nodig, dan kan je bij hem terecht. Hij is een raadgever. Hij is iemand die buitengewone wijsheid en inzicht geeft en de weg wijst. Als jij jouw weg kwijt bent, vraag het aan hem. Hij is een wonderbare raadsman. Een machtige God. Een sterke God. Een goddelijke held. Zijn goddelijke kracht en heerschappij en vermogen om te heersen en te redden. Dat is wie hij is. Hij is niet dat kleine babytje. Hij is een machtige God. Niets is onmogelijk voor hem. Hij kan zoveel meer. En ik denk soms met kerst dat wij blijven kijken naar dat klein. En wij vergeten hoe machtig en hoe krachtig dat hij is. Ja, wij vieren hem. Als wij kijken, Anita had nou een foto gehad van haar als babytje daar. Maar wij kennen haar niet als babytje. Wij kennen haar zoals zij nu is. Ja. Maar het begint bij baby zijn. Maar Jezus is alles. Hij is de krachtigste, machtigste, de wonderbaarlijkste, de alfa, de omega, het begin en het einde. Hij heeft zoveel meer in hem als dat babytje wat wij soms naar kijken wanneer wij zijn verjaardag viert. Hij is een eeuwige vader. Zijn vaderschap is niet tijdelijk, maar eeuwig. Het duidt op een diepe, onverbrekelijke relatie en zorg. Hij is de beste papa dat je ooit kan hebben. Je kan altijd op hem rekenen. Je kan altijd bij hem terecht. Wauw. Dit is echt de vader wat zorgt voor zijn kinderen. Hij is de vredevorst. Hij is de koning van ware vrede. Als wij rondom ons kijken, zien wij alleen maar strijd, moeite en heel veel onvrede, onrust. We hebben allemaal vrede nodig. En vrede, de echte vrede, ga je alleen bij Jezus vinden. Want hij geeft vrede wat alle verstand te boven gaat. De omstandigheden rondom jou kan van alles zijn. Maar als jij Jezus hebt, heb jij vrede. Het is dat shalom vrede. Niets ontbreekt, niets is kapot. Alles is intact. Vrede wat alle verstand te boven gaat. Niet de vrede van deze wereld, maar een bovennatuurlijke vrede. Dat is wie Jezus is.
Hij is jouw wonderbare raadsman, machtige God, eeuwige Vader, vredevorst. Ik wil in kort, ik heb vanmorgen even stil geworden en gaan denken over het leven van Jezus. En Jezus' leven in een notendop, zoals wat ik het nou opsom, in mijn eigen gedachten had ik het neergestippeld. Daar kan nog meer dingen zijn wat je kan uitbrengen. Maar de leven van Jezus in een notendop, hij is geboren uit een maagd. Dat is al een wonder. Vanaf het begin was het al speciaal. Was daar al, het is een wonder dat hij geboren werd in Bethlehem uit de maagd Maria. Lucas 2 vers 11 zegt, want vandaag is voor u in de stad van David een redder geboren, de Christus, de Messias, de Heer is. Hij groeide op in Nazareth. En op 12-jarige leeftijd raakte hij zoek. Voor 3 dagen was hij weg. Zijn ouders was op zoek naar hem. Waar is Jezus? En hij vond hem in de tempel. En hij zegt, maar ik was bezig met de dingen van mijn vader. Van wie sprak hij daar? Zijn hemelse vader. Op 12-jarige leeftijd was hij daarmee bezig. Hij werd gedoopt in water door Johannes de Doper. En de Heilige Geest kwam op hem. En een stem uit de hemel kwam en zei, dat is mijn geliefde zoon. En wie ik welbehagen heb. En God die Vader bevestigde Jezus als zijn zoon. Jezus' bediening staat op 30-jarige leeftijd. Hij maakte discipelen, predikte over de koninkrijk van God, genezingen. Hij doet wonderen, hij leert. Hij maakt mensen naar lichaam, ziel en geest heel. Hij zet mensen vrij. Zijn eerste wonder was water en wijn veranderen op een bruiloft. Hij werd gevangen genomen, gearresteerd en gekruisigd op 33-jarige leeftijd. Heel kort was zijn bediening, maar krachtig. Hij stierf voor jou en voor mij. Hij overwon de machten van de hel en de dood. En hij stond op uit het graf als overwinnaar met alle macht en alle gezag die aan hem behoort. Mattheüs 28 vers 18 zegt, Jezus kwam naar hen toe, verbrak de stilte en zei tegen hen, dus aan zijn discipelen, alle macht, alle heerschappij in de hemel en op aarde is aan mij gegeven. Het graf was leeg. Hij is opgestaan. Hij leeft. Daarom leef jij en ik vandaag. Hij verscheen aan zijn discipelen en hij gaf hen de opdracht om te wachten op Pinksterdag. Totdat de Heilige Geest over hem kwam. Handelingen 1 tot 2 kan jij dat lezen. Maar hij gaf nog een andere opdracht. Juist voor hij opvaart naar de hemel. En dat lezen wij in Mattheüs 28 vers 16 tot 20. De 11 leerlingen gingen naar Galilea, naar de berg, waar ze Jezus zouden ontmoeten. Toen zij hem daar zagen, vielen zij voor hem neer. Maar sommigen wisten niet wat ze ervan moesten denken. Jezus kwam dichterbij en zei tegen hem, ik heb alle macht in de hemel en op aarde gekregen. Ga er daarom op uit om alle volken tot mijn leerlingen te maken. Doop hen in de naam van de Vader, van de Zoon en van de Heilige Geest. Leer hen altijd te doen wat ik u heb gezegd. En vergeet dit niet. Ik ben altijd bij u, tot het einde van de tijd. Jezus vaart op naar de hemel en hij zit nu aan het rechterhand van de Vader. Hij treedt voor ons in, hij bidt voor ons, hij is ons hoge priester. En hij bereidt voor ons een plek in de hemel. En als het gereed zijn, komt hij terug om ons te komen halen. Dat lezen wij in Johannes 14 vers 2 tot 3. Waar Jezus zegt, in het huis van mijn Vader zijn vele woningen. Als dat niet zo was, zou ik het gezegd hebben. Ik ga heen om een plaats voor u gereed te maken.
En als ik heen gegaan ben en uw plaats bereid heb, kom ik weder en zal u tot mij nemen, opdat ook u zijt waar ik ben. De vraag van morgen is, ben jij gereed wanneer hij terugkomt? Ben jij gereed om hem te ontmoeten wanneer hij weer terugkomt om jou te komen halen? Zijn opstanding en hemelvaart leidden tot de vorming van de kerk. Met de kernboodschap, Jezus stierf voor zonde en hij rees om de mensheid te verzoenen met God. Alles draait om zielen. Alles draait om jou en mij. Het gaat om jou en mij, ons harten, ons zielen. Daarvoor is Jezus gekomen. Daarvoor is hij geboren, gestorven en opgestaan. Alleen voor jou en mij. Jezus' laatste woorden lezen wij in Handelingen 1 vers 8. Maar als de Heilige Geest op jullie neerkomt, zullen jullie kracht ontvangen om de waarheid over mij te vertellen aan de mensen. In Jeruzalem, ook in Judea, in Samaria en zelfs tot in de verste uithoeken van de wereld. De bedoeling van Jezus is dat wij gaan vertellen aan de mensen van Jezus. De waarheid van zijn woord gaan verkondigen, gaan getuigen, tot aan de uithoeken van de wereld. Iedereen moet het horen. Iedereen moet het horen. Dat is Gods verlangen. Dit is zijn begeerte. Dus wij hebben de opdracht gekregen van Jezus om te getuigen en anderen te vertellen van hem. Wat doet wij met dat opdracht? Vertel wij van Jezus' koninkrijk. De grootste geschenk wat je Jezus kan geven deze kerst is jouw leven, jouw hart en zielen. Mensen. Dat is die grootste cadeau wat je Jezus kan geven. Jouw gehoorzaamheid aan zijn opdracht. En dat wil ik bij u laten voor deze kerst. Wij gaan deze week binnen met kersttijd. Ja, wij gaan allemaal misschien lekker eten, met familie samenkomen of met vrienden of wie dan ook. En cadeautjes uitdelen. Maar vergeet niet, waarover gaat het? Het gaat niet om de boom, om de lekker eten, om de cadeautjes, om wie dan ook. Het gaat om hem. Als wij jouw verjaardag viert, over wie gaat het dan? Over jou. Jij is de middelpunt van belangstelling. Ja. En waarom is Jezus dan niet die middelpunt van belangstelling op zijn verjaardag? Maak hem de middelpunt van belangstelling. Het gaat toch om hem. En dat wij niet vergeten om hem de eer te brengen wat hem toekomt. Als een machtige God, een eeuwige Vader, een vredevorst, de raadsman. En als jij hem nu nodig hebt in deze tijd om jou raad te geven, ga naar hem toe. Hij geeft het vrijwillig. Hij geeft wijsheid als je wijsheid voorkomt. Als je raad nodig hebt, hij geeft het aan jou. Maar kom dat wij deze kerst een ruimte maken voor Jezus. Een ruimte maken om hem te vieren. Om zijn leven, voor wie hij is, te vieren. Dat het gaat om hem. En dat wij in dit komende jaar, dit is mijn gebed, dat wij echt gaan doen wat deze opdracht zegt. Ga dan heen en verkondig. Ga getuigen. Iedereen van ons heeft een getuigenis. Iedereen van ons heeft iets te vertellen over Jezus. Wat hij voor jou gedaan heeft. En als je dit nog niet hebt, nodig hem uit in jouw hart. In jouw leven. Zodat hij jouw leven kan veranderen. En dat jij kan vertellen wat Jezus voor jou gedaan heeft. En dat is waarmee ik wil afsluiten vanmorgen. En ik wil hem eren vanmorgen. Omdat hij de koning is. Daar alle koningen.
Amen. Amen. Here, wij wil u eer vanmorgen. Wij wil u loven, wij wil u prijzen. Er is niemand zoals u. O Jezus, wij wil u vanmorgen kronen als ons Heer, als ons Verlosser, als ons Redder, als Zaligmaker, als ons... O Heer, u bent alles voor ons. Vader, wij wil u danken voor Jezus. Wij willen u danken dat u Jezus gezonden hebt. Dank Jezus dat u bereid was om te komen. In de weg gegaan is voor ons. Zodat wij vrij mogen zijn. Zodat wij genezing mag ontvangen van u. Zodat wij deze kerst mag vrede brengen aan anderen. Heere, dank u voor uw liefde, voor uw vrede, voor uw trouw, voor uw genade. Heere, wij zijn u dankbaar vanmorgen. Wij willen uw lof brengen, want u bent goed, Heere. U bent altijd goed. En wij geven u alle eer vanmorgen, alle lof, alle aanbidding van ons harten. Heere, en wij kiezen weer opnieuw vandaag voor u. En wij zeggen ja tegen u. Heere, wij zeggen ja tegen uw plannen voor ons. Wij zeggen ja tegen uw opdracht. Heere, dank u dat u liefdevolle, eeuwige Vader bent. Dank u dat wij uw kinderen mogen zijn. Wij geven u alle eer, alle lof, alle aanbidding van ons harten. In Jezus' naam. Amen.